maar op Yvonne Harjes tempo. Afzeren. Mooi. Was ik even een piks voor u? Oh, ben ik er buiten. Maar wat skillers aan hebben. Is nog blij van hè? Blij? Ja. Ik hoop dat ik iets drinken. Straks een uurtje sliepen en dan als je dat die drinkt en anders ga ik weer melken. En fut is er weer. Gelukkig heb ik hoen, die is ook nog wel. Komt ze weer aanreizen. Oh, ik heb hem nooit doen. Voor reizen. Ja. En die. Hupsakee. Turbo boost. Hè? Turbo boost. Afzeren. Ik jou er ook extra. Want hier die blonken maaien. En derde. Zo. En dit nog ik elke morgen en elke jongen. De oesthinders. Please. Why?
eindelijk. I slept for half an hour, I think. And now I'm back. And I'm milking. Not that much. And now she's drinking. Nursing. Oh, come on. More. Yes. This is what I milked. But she's doing good now. Not that side. Yes, that side. Yes. Yes. So happy. And when necessary, we're going to feed her extra milk. Just like Yveske last year. Weer eentje. Hallo. Hallo. Het is een leuk beestje.
It is difficult, but hey Sally. Dit is mooi. Nee. En Blomke. Blomke is huge. Bellen. En korallen. Bella. Bella is huge. En korallen.